En hoe liep het druiven hier dit hier? Ja, niet zo best. Ja, er zijn een hele hoop die uiteindelijk niet tot de wasdom zijn gekomen. Omdat we veel te koude nachten hebben gehad in het voorjaar. Ja, en je hebt toch een bepaalde temperatuur nodig om dus die druiven ja, in ieder geval uit de bloei te laten komen. Zodat ze dus door kunnen zetten. Rademakers maken het onreerde wien nog maar een kwart van wat er in een goertier produceert. Op gewoonplakken is het nog volle minder. Hoe is het met de Nederlandse wien stelt dit hier dan? Februari is het veel te koud geweest en dat heeft tot gevolg dat er wijngaarden zijn die hebben 70-80% schade. En er zelfs een collega bij mij, Mark Nessen, die kan ze 11.000 stokken rooien. Omdat ze dus allemaal in de aanloop naar het seizoen, in januari de sapstroom op gang kwam. En in februari met die dikke vorst eroverheen van min 22 zijn alle stokken kapot barsten. Ja, met andere woorden, alles moet eruit. Gelukkig voor rademakers doch gezien rosé-druiven het wel goed. Toch had hij Sassi nog van het wisselvallige waar dat er een kas omluidt om een part van zijn druiven niet te verbouwen. Bij Wiengert de Friesling in Twiesel ondertussen ze nog een orenbedreiging van de risping, werd toch de nou mooi man en mag de druiven plukt worden mat. Nou, eigenlijk kwamen we tot de conclusie dat er toch wel schimmels aan het vormen waren. En om nog iets te gaan oogsten was het nu wel het moment. Ja. Ja. Wanneer ontdekte je hem dat? Gisteren. Ja. En ja, dan zit de hele oogst op spul. Ja, eigenlijk alles wat wij binnen willen halen, dat moet nu gewoon gebeuren. Ik bij Tros Skimmel speelt het waar de haatrol. We zijn nu aan het einde en de suikers zijn hoog. Dus op het moment dat het warmer wordt, zoals de afgelopen dagen, dan is die kans heel snel aanwezig. Dus daar moet je ook heel snel handelen. Broersma verwacht het 1500 flessen wien te maken, een derde van wat optimaal is.